Op welke manier denken jullie dat jouw dansvorm bijdraagt aan het welzijn van mensen en Suriname? Ik heb opgemerkt dat door mijn dans veel meer mensen zijn gaan bewegen. Ze zijn een beetje losser gekomen, ze kunnen zich een beetje vrijer voelen nu, ze leven zich uit. Want waar ze zeg maar de hele dag of de hele week aan het werk of thuis zitten met stress, hebben ze dan die ene dag de ruimte of de tijd om zich een beetje te expressen, uit te leven. Ja. Ja. Dus dat hebben we wel nodig hoor, in het leven. En mijn doel is om zeg maar zo'n beetje overal te zijn, om de mensen te bereiken die willen dansen en die willen bewegen. Prachtig. Yes. Ja. En dan ga ik even over mezelf vertellen. Ja. Ik voed eigenlijk al jaren jongeren op. Kinderen begon ik met 6 jaar, daarna ben ik gegaan naar 5, 4 en nu op 3-jarige leeftijd. Dus de kinderen vanaf 3 jaar worden op de balletschool gevormd. Ja. Gevormd om klaargemaakt te worden om meer vanuit hun hart te bewegen en hun hart te voelen. Dus de dansvorm draagt bij dat dat kind zelfstandig wordt. Ja. Vanuit de innerlijke alles op zich neemt en die verantwoordelijkheid heeft. Dus wat ik kweek voor de mensen in Suriname is een goede basis om dus een balans te hebben tussen de innerlijke en de uiterlijke kant van de mens. Van de kinderen vooral, want ik heb me altijd gefocust op kinderen, om die opvoeding te geven, zodat zij dus een sterk persoon in de maatschappij kunnen worden. Dat ze keuzes kunnen maken, dat ze weten wat ze willen en dat ze ook hun gevoelens kunnen controleren. Want wat je niet alleen maar zegt van ja, je moet zo happy zijn en zo. Je moet ook weten hoe dat gevoel is en je moet weten hoe je ermee omgaat. Dus, en voor Suriname maak ik dus gewoon leiders klaar. Ik maak en ieder die naar ballet komt, maak ik klaar dat ze happy zijn, dat ze een geweldige persoonlijkheid krijgen voor Suriname, dat ze trots zijn op Suriname, dat ze trots zijn op zichzelf, dat ze trots zijn op wat zij aan bewegingen doen met alle dansvormen die ik op Balletschool Marlene geef. En we geven niet alleen maar één stijl. Klassieke stijl, moderne stijl, contemporaine en ook folklore. En folklore is onze Surinaamse basis. Ja. Dus het kind heeft dan haar eigen identiteit. En daar ben ik heel sterk mee bezig geweest om die eigen identiteit, een Surinaamse identiteit te vormen. This is another Supreme production. Supreme TV. To entertain, to inform, to inspire.